Wat een vette mooie mp3-speler. Dit is geen mp3-speler. Dit is een iPod en niet zomaar een iPod. Een iPod met 80 gig geheugen. Has Tim Douwe er ook op staan? Nee. Kijk me vast daar hier op haasen. 80 gig? Dat krijg je toch nooit vol, man? Dat zijn wel iets van 20.000 nummers of zo. Beter te veel dan te weinig ruimte. En ik voel me helemaal hip en trendy. Hé, ik wil ook trendy en stoer zijn. Weet je, ik laat mijn snor staan. Ja, stoer, maar het waan. Vind je dat cool? Ja. Nee, dat doen we dus even niet, hè Henk? Sexy toch? Nee. Hey, krullenbol. Oh my god. Vet cool kapsel. Ja? Ja. Doen we zeker scoren bij Tim Douwe. Hier, chocolaatje. Tim Douwsmeter. Weet je, het staat je ook gewoon heel goed. Is het nou net verteld? Nee. Hij heeft alleen verteld dat hij zijn snor wil laten staan. Een snor. Dan? Oh, dat was het waan. Vind je dat cool? Zei je het al, hè? Nou, ik niet. Ik vind het dus echt vet lelijk, dus je laat het hoor. Nou, ik kan het natuurlijk best proberen. Ja, zal ik dat doen? Nee, dat... Wil je bij me blijven slapen? Zo, jij bent al helemaal in de stemming. Zeg, hoe laat vertrekken we eigenlijk? Nou, we maken nog even een wachtje op je hartje. Ja, Gele jongen, we zitten nu 14 jaar in die kroeg, heiden, maar het had nog nooit zo goed eruit. De omzet is verdubbeld, heiden. Ja, als straks iedereen betalen had, wie de pier en breed net weer genoeg komen. Jaap en ik, die moeten daar zet handelsgeest in. Wie binnen Marie Nicholson? Nog een graag wat smokkelen, wat drank smokkelen en verkocht worden wij. Een mooie cent aan houden, heiden. En wie de moeite wordt. Hé, Gele, luister toe eigenlijk wel? Hé, Gele! Omke Oene, ik zit in Nederland op Colombia. Ik moet de kop er even bij horen. Maar Omke Oene is geweldig, hè? Oh, nou als dat maar in de gaten has, dat is... Ja, mijn jongen Roos. Ja, hoi maar Marije. Is Schilderik? Nee, die is er net. Die zit kijkt in meerwaarde op Colombia, dus die is eerst ik nog net tussen. Oh, oké. Nou, dan bel ik let alleen maar weer om. Hoi. Ja, maar... Viel wie er net? Hij ziet in Kalm of zo? In Nederwaard. Wat hij nou weer in kalm? Geen idee. Ja, maar Marije. Ja, toen ben ik net een van de toeksten, hoor. Ja, leider wel. Die zet je het speeltje ervan. In Kalm. Nee, achter de computer. En die verhepte jeugd van Jodenij zit altijd achter de computer, Jodenij. We ronden vroeger in de velden en we vrietten van alles uit. We hebben wel eens een honderdrol in kranten verpakt. En die lijn wordt dan bij mensen op een stoep en dan stutsen we in de brand. En dan bellen we gewoon. En als die mensen dan niet hebben, die en dan kwamen ze het vuur. Met Elske? Elske? Je moet net op mij te wachten. Wat dan? Ik kom net. Ik viel me net zo happy, wist hoor. Oh, joh, kom op. Ik heb wat foto's zien en ik wil het nog echt lezen. Het dijboek. Maar dat is toch goed? Kan ik anders iets voor je doen? Kist ik even langskomen? Nee, dat ligt een beetje gevoelig, denk ik. Oh nee, dat snap ik. Letter. Hallo. Hallo. Och, het is toch net al jong in de jeugd van Sint-Burg. Giele, ophouden van computer in. Nee, het honk. Vooruit. Opzouten. Wat langer nadoren. Zet Omke Oene hem even aan de groen? Gewoon een groen. Maar wat hier Jart dan? Hij was een beetje depressief. Hé, maar ik denk dat ik er trouwens heen ga. Jullie missen mij toch niet? Nee. Nee, kun jij dat dan tegen die anderen zeggen? Ja, is goed. Ja? Ja, best. Oké, geweldig. Hey, doeg. Groetjes, hè? Henk, was het ook loerd, want dan kun je dames moeten vragen stellen. Ja, nee, is goed. Meteen maar even aansluiten dan. Ja, prima. Jongen, ik ben echt helemaal vergeten dat de film is zo'n. Omke Oene wie lilk. Ja, dat horen we wel, ja. Zeg, waarom eigenlijk? Ik zie wat de gamen natuurlijk. En dan is Luin even zien. Nou, maar jij er wat zijt. Nou, dat had ik maar net zo. Hey, gamen, dat is hartstikke trendy. Ik heb er net wat mee doen. Ja, dat domme. Vet goed idee. Ja, nou, gaan we voorstellen, man. Hey, de rest. Tim Douwsma. Echt zo cool dat we daar een afspraak mee hebben. Echt een vet lekker ding. Hoi Tim. Voor waar het net wist, Tim Douwsma had meedoen aan het programma So You Wanna Be a Popstar. En is er een heel eind mee kwam. Hij is 5e geworden.
Wat wij vanzelfs van hem weten willen is, hoe is het nou om in zo verneemd te wezen en zo volle famkes achter die aan te hebben? Zijn huis had meer dan 6000 vrienden. Hij sprotte fans achter die jongen? Ja, toen vooral mijn popstar en dat groeit per week. In de eerste week dan race toe strijd en denk ze van, is dat hem nou ja of nee? En de tweede week weer, dat is die jongen. En de derde week komen ze aan die tuin en was mij niet op de foto. Dus dat is wel heel bizar. Ja. Maar wel heel erg leuk. Maar krijg je daar een eigen ding van? Nee, want ik ben een hele nuchtere Fries en ik weet ik dat het al heel betrekkelijk kan wezen. Op een moment is ze maar heel populair. En 2 maanden verder dan kennen ze al hier, wie dat ik alweer. Nou, dat wie Tim Douwsma en daar hebben we nog lang net van af. Tim had nou zijn eerste eigen Nederlandstalige nummer uitgebracht. Maar hoe gaat het zo dan? Hoe komt het zo vier dat ze een nummer uitbrengen kist? We hebben een nieuwe single uit en die staat in de top 20. Dus het gaat verder hartstikke goed, ja. Eerst maar ook om een tafel van wat voor nummer past een beetje bij mij. Wij moeten ook graag een beetje Nederlandstalige muziek maken, een beetje feestmuziek. En dan werd er een beetje een idee schetsen naar hun, een idee en dat sturen ze naar mij op. En dan vertellen ze aan mij van, wat vies ervan? Ja. En dan, dan doe je de studio in en dan probeer je wat en dan komt er uiteindelijk een nummer uit. En schreeuwt ze er zelf? Of? Nee, nog net. De bok aan wil proberen. Ik wil ook graag proberen om daar in eigen gevoel in te lezen. Ja. Dus, maar eerst nog net. Nee. Had ik zoiets van, ik wil aanstaan naar Engelstalig man? Of? Ja, we hadden nou eerst een single, maar stel je voor er mocht een keer een album komen. Dan natuurlijk een Engelstalig, dat vind ik hartstikke leuk. En Fries bijvoorbeeld. So You Wanna Be a Popstar wie het eerste televisiedebuut van Tim. Hier ook al eens een keer een rolspel in Onderweg naar Morgen. Machtig om artiest te wijzen en omdenken te krijgen van fans, maar er ook wel een soort van letten. Nou, ik wie aan het voetballen, heel bot, maar dat mij niet meer. Waarom mij dat niet meer? Nee, want ze zeggen van stel je voor ik nou de pot kopen. Ja, dan ben ik toch een beetje de pineut. Gewoon om die carrière. Ja. Wat vies ervan? Ja, ik baal er ontzettend van natuurlijk, want nu zie ik langs de kant van het veld en is je ook met een elftal voetballing zonder mee. En nu wil ik nog maar één ding weten van Tim. Hoe heet die nieuwe single? En wil je bij me blijven slaan? Ja, ja. Ja, wel ja, dat is ook wel. Ja. Waar is Elske eigenlijk? Wie die direct dan? Ja, nou is het Zeist. Ja, die moest nog eventjes fit. Die moest nog even naar Jarta. Ik weet 24 Ik krijg trouwens de groetjes nog. Nou, dan weet ik het wel. Of net een rijden. Hey, geduld is een schone zaak, zeggen ze toch? Ja, maar ik heb geen geduld. En ik haak op mijn man bellen, maar dat wordt niet opgenomen. Door na een week van het thuis komen. Hebben zij die sleutel dan mee? Ja, dat weet ik dus net. Zit bij één ding op. En dat is? Ziekje. Dan was dit hele hoer voor de kop, hel je. De pras in Fries. Ja. Nou, kom, ziekje. Geef nou maar aan mij. Auw! Doe nog aan. Nee, laat me neer. Oh. Wat ben jij in godsnaam aan het doen? Serieus? Wacht nou, Henk! Henk! Nou! Wat? Luister dan even. Henk. Echt, ik weet niet wat je denkt dat je gezien hebt, maar het was echt niks. Oh nee? Wat waren jullie aan het doen dan? Nou, hij belde me, hij voelde zich alleen. Ik ging erheen, ik dacht ik help hem even zoeken. We zijn toch vrienden, dan mag ik hem toch wel helpen. Je moet echt niet overal wat in gaan lezen. Wat was er dan zo belangrijk waar jullie naar op zoek waren? Dat kan ik niet zeggen. Juist. Doe nou! Ja, wij moeten het nog eens even goed houden, dat café gedonder. Gedonder? Els, ik geloof dat dit mijn ropping is. Ik had er talent voor. Pier en Brecht die zullen nog opzien. Als ze vernemen hoeveel omzet dat wij eruit hebben met het café. En dat alleen nog een beetje reclame, maatje. Beetje hype, als ik maar zeggen. Nou, maar stem jaren, hypen, hij is bedoelen.
Wij drinken vergees. Dat telt net. Vakwoon meesken telt dat wel. Het gaat net om het geld. Maar toen bist ik naar conciërge op een squallen. Toen hast verontwilling naar die band daar. En naar us. Die band die rennen maar mij voort, maar je die daar net er ook om leven. Laatst in hier, klasse 5B in het café. Ze nemen het al IO. Café IO. J.O. van Jaap en Hoornen. Hoe vies dat? Café O Jezus bedoelen. Dat café dat brengt je in de problemen, maar die werkt. Jong ze vindt, maar ze vindt. Dat werkt dan toch ik gewoon echt, zonder problemen. Ik denk net al heel zonder problemen. Meijer hier. Ik zou graag willen dat wij eens praten over hier in Noord. Oh jee. Ik ga verhalen over de baan en over de stank in het conciërgehok en dat wil ik graag helder hebben. Dus hoort moet je even vrij, want dan kom ik even stel. Nog voor je nog. Oké, game is kind nog overslapen te wijzen, dus we winnen bereid. Spelen ze wel eens een speeltje op de computer? Ik heb het daar net echt vaker. Sommige kinderen houden niet van buiten, dus dan gaan ze maar achter de computer zitten. En wat vinden die nou alles ervan? Nou, die vinden het wel goed en helemaal ongeveer per dag in oren. Nou, die vinden dat ik het vol achter zit. En wat vind je zo positief aan game? Nou, dan binnen zit ik eerst en dan wil sportbank eerst zonder dat erbij hoeft te bewegen. Wat vind je negatief aan gamen? Dat ik soms verslaafd ben, dan wil ik een gelijk uitspelen en dan ging ik midden in de nacht zelfs nog terug. Okay. Ik ben ook heel vaak lui en daarom zit ik ook meestal vaak achter de computer. Als de speeltjes speelt, wees dan lui? Nou, eigenlijk niet, want het hangt er ook vanaf hoe vaak je het speelt en hoe lang je het speelt. Die van mijn broeken, die speelt heel veel speeltjes op een computer, maar die is veel luier dan dat wij zijn eigenlijk. Kist dat computer speelt, dus ik verslaafd werden. Ja, dat kan heel goed, want ze geven je steeds nieuwe uitdagingen, je blijft bezig. Nou, ik en net. Dus waar ik mijn ouders wel voor. Waar sta je? Oh, dat is kreeg. Hé, zo is het net te praten. We zijn gewoon intuind. Had ze daar je sms? Ja, dus. Dan mag jij me nu eens haarfijn gaan uitleggen wat dat gedonder elke keer is. Oké. Ik ben blij dat we het even horen hebben en ik hoop dat alles duidelijk is. Ja, zeker meneer Meijer. Het moet uitwijzen mooi die werk in het café en ons best in baan. Om die squallen kwijt. Ik had het begrepen, meneer Meijer. Dank u wel, meneer Meijer. Het allerbeste. Wel, dus meneer Meijer. Kijk, weet je wat het is? Ze is zelf ook altijd vet jaloers. Ja, inderdaad. Van die ruzie zit ik een boeken schreeuwen. Maar ja, als het net ook is, kies beter liek ophouden. Nou ja, wel lief dat ze jou helpt om met het dagboek gaan doen. Ja, waarom zegt die Truus dat ook niet gewoon, weet je wel? Dan zit ik mijn partij druk te maken hier. Ja, Elske is wel eerlijk wat dat onbelangrijk. Ja, dat is toch? Oh yeah. Oké, come on. Bring it on. Wow, machine. In Eindhoven had ze een hal. Ik is gamen en fitness in Ien. Je kibbel voor hinnen. Ja, dat dobben. Vet goed idee. Hey, Elske. Hey, jullie zijn vriendjes geworden. Dat was echt een briljante rotstreek van jou. Dankjewel. Maar we willen niet meer dit krijgen, hè? Want wij gaan overkeren. Oh nee, hij. Spijt. Oh yeah, baby. Nou, mooi zo dan, hè? Weet je, mijn vader, die mag niet meer in het café staan. Nee, want de school heeft gebeld en er zijn echt vet veel klachten over stank van drank in zijn conciërge ook. Dat meen je net. Dat meen ik wel. Oh, wat is dat toch altijd met die drank? Hé joh, Koen Redman, ik gek voor je. Nee. Mijn moeder heeft namelijk de sleutel in beslag genomen. Dus, ik dacht, als we Ik wil een kaart van het café. Precies. En hij met hem, die komen hier dus voor vakantie. Nou. Ja, dat weet ik nog niet in, maar wij kunnen wat café nemen. Dan zien wij er dat ze thuis komen. Dan houden we een feestje. Wat domme! Vet cool idee. Zeker. Nou, dan mij wel beginnen met meesten uitnodigen. En dat kan via huis. Hey, ik heb een super idee. Gamen en sporten. In Eindhoven is het al. Maar hoe zit het in Friesland?
Op naar Snits, sportskwallen Alita. Hebben jullie ook een Wii hier in deze sporthal? Nee, we hebben nog geen Wii. Dat zijn we waarschijnlijk wel van plan, want we hebben gehoord dat in Eindhoven dat ze daar ook al helemaal mee bezig zijn. Dus waarschijnlijk gaan we dat ook doen. Maar willen jullie dan ook echt helemaal zo gaan uitbreiden, zoals het dan in Eindhoven, waar je het over hebt? Nou, we zien er wel een trend in, maar echt een hele sporthal ervol van, dat weten we nog niet zeker. Dus als het echt wat animo voor is, dan willen we daar wel mee doorgaan. Ja. Succes! Ek in Snits denken ze dus dat het wel eens een hit worden kan. Maar wat is nou het mooie van zo'n combinatie van sport en speeltjes? Het zijn de meeste mensen die eigenlijk liever zelf niet sporten. En de kinderen die zelf zeggen van nou ja, ik zit liefst thuis achter de Game Boy alleen maar te computeren. Dus die komen hier, dan bewegen ze ondertussen wel. Dus het is goed voor hun lichaam. En dan doen ze toch nog wat ze leuk vinden in hun hobby. Dus dat is dan computeren. Wij binnen ek heel bot motiveerd. Dus op naar Eindhoven. E-Fit of Embedded Fitness jit het hier. Op dit stuit is de tent correct een moanne iepen en binnen ze de jinnige in Europa. Maar een pratte landen en bedrijven ha ek al belangstelling toont. Carla Scholten had het er maar druk maar. En wat voor mensen komen hier nu voornamelijk? Wat ik gezien heb wat op de open dag kwam, dat was van zo groot tot basisschool- en middelbare scholieren en de jonge volwassenen. Ik heb nu al heel veel kinderfeestjes, want die vinden het helemaal vet. Maar we willen ook voor senioren gaan we programma's maken. Omdat alleen dan misschien wat lager niveau, maar de Wii bijvoorbeeld kunnen die ook heel goed. En ja, die dansplatforms en op zo'n fiets zitten kunnen ze natuurlijk ook. Wij binnen Oetsjoegen. Dit had de toekomst. Want het is echt super leuk en tegelijk verschrikkelijk zwier. Ik weer bepaald net een sporter, maar zak kan ik ook wel trainen. Sommige games kosten nog meer energie dan zwemmen of voetballen. Die zijn echt heel zwaar. Die fiets, ja? Oh, ja. Die hebben we getest. Die dansplatforms hebben we ook getest. Die kwamen er ook goed uit. De Wii wat minder. En we gaan ook nu langer door met testen om te kijken wat dit doet. Dan wordt het echt trend. Je raakt er één aan, je rent terug naar de andere, je geeft de stok weer door en je raakt er weer één aan. Je krijgt 1 punt per ding. Go! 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 Embedded Fitness werkt het al keer met Hegeskwallen en de Technische Universiteit om tot nieuwe games te komen. De technieken ontwikkelen haar heel snel, dus mag er altijd bovenop zitten om net in iemand achter te rennen. Ex-kwallen haar belangstelling. En Carla's eigen dochter vindt het echt super. Ja. Wil jij hier ook zelf ook verder mee dan? Ja, ik krijg het later van mama. Oh, oké. Als cadeautje. Marije. Oh. Sorry. Vanavond is alles heel anders, want ik zie de allermooiste vrouw. Precies een meisje van mijn dromen, zeg maar het type waar ik nou juist van hou. Vandaag moet ik het anders aan gaan pakken, dit is een kans van 1 uit 1 miljoen. Maar mijn vrienden zijn al luidkeels aan het zingen, ik vol verwachting van haar allereerste zoen. Dan gaat hij weer. En dan vraag ik, wil je bij me blijven slapen? Blijf je heel de nacht bij mij? Tot de morgen gaat onze wagen, liggen wij 2 zij aan zij. En dan vraag ik, wil je bij me blijven slapen? Als je vanavond voor mij smikt, zorg ik dat je goed zal slapen. Al doe ik zelf wat is dit hier? Geen oog meer dicht. Zorg ik dat je goed zal slapen. Dat ben Jaap en de moeder. Hey, Koffie! Ik had je mist. Ja, ik dacht je. Nou, ik dacht net zo mooi, maar... Het is zo mooi, hoor. Zit het daar Elske en ik ook niet zien. Dank jullie wel. Dank jullie wel. Geweldig. Het laatste nummer, dames en heren, van vanavond is speciaal voor de eigenaren Pier en Brecht. Waar is dat? Wat voor jongen is dat? Tim Douwsma?
Oh, die van toe. Hoe heet dat programma? Ja, die. Hebben we op televisie gezien. Oh, wat ben ik blij dat is jeugd. Oh, en we hebben Jaap en de Wonen. Bij de marine, bij de marine, ja. Alle hens aan dek. SOS op de Noorderbreedte 30 graden breed. Ja, goed zo. Te veel muren, te veel uren tikken langzaam op. Mag een licht uit, mag een licht uit. Niks nog meer, hè? Mag een licht uit. Mag een licht uit.